De dag begon van de morgen nog maar een protte bewolking. Hier en daar een heel licht buik of het lichte stoorlijn stelde net volle voor. En dan komt de zinnen en dan hebben we het weer over een warme dag. Want die temperaturen roepen toch weer aardig op. En dan hebben we zo'n 22, 23 graden. En dan hebben we toch weer een gewone simmertemperatuur. Wel, de simmertemperatuur moet je letten deze week weer plakt van tige warm waar. Joen en vannacht, laat ik daar maar beginnen, hebben we het over een vrij heldere nacht met een temperatuur om bij het 10 en 14 graden, de hoogste temperaturen op de eilanden. En hier en daar misschien de mistbank of wat dampbaar. De wind is net al te sterk, zwak op zijn heest matig en nog altijd uit west-noordwest waai. En dan morgen, een dag met bewolking, een dag met regelmatig zinnen, maar misschien in een maand wel een licht buikje in het waardgebied en het kustgebied van Noord-Noordzee. En verder is het toch een meest droge dag en de temperatuur krijgt een beetje leger als juist, 19 en 21 graden. De wind west-noordwest en die is matig, ja die wordt matig in het kust- en maatgebied, misschien bij vlagen zelfs wat sterker. En dan het vooruitzicht. De simmer komt weer hier en daar waarom. Ik kan beter zeggen de simmerwarmte. Waasje, 24 graden, gemiddeld over de provincie. En dan hebben we flink wat zinnen. En als we het over het toontje hebben, dan hebben we het over nog warmer waar. Ja, dan wordt het zo'n 26 graden, een tige warme simmerdag. En vreed, 24 graden, op al deze dagen flink wat zinnen. En dan lijkt het net op te kunnen deze simmer. En in het weekend wordt het nog warmer. We maken morgen maar weer even in het waarsje.